algum tempo passado, estava no Bonaire, o Sr. Cole Stevens e sua esposa Gisela. Duas pessoas aqui, 40 anos passados, estavam no Bonaire, caminhando a experienciar o começamento de estação retransmissor de rádio Nederland, Wereldomroep, Ribe Isla aqui. Interessante está que o Cole Stevens, por papel de tempo aí, está com a estação retransmissor aqui a começar. Banda dias aqui sua esposa Gisela não assenta quieto. Sendo na Bonaire, ela com sua câmera move na diferente parte de Bonaire para sacar foto, especialmente pessoas marcantes que vivem na Bonaire 40 anos passados. Esse aqui é o tópico de nosso programa Gerência AWE, uma entrevista com Cole Stevens, riba o começamento de rádio Nederland Wereldomroep na Bonaire, e também uma conversação com sua esposa Gisela. E nós terminamos e portretam também com ela saca. Diz with the back com a entrevista na promete mensagem de nosso sponsor. Cada dinambra ya wesi mikula dioro. Iba na mi porta mi pobre iba rubite. Vale lastimamiento. Cole, je bent terug op Bonaire, terug van weg geweest. Je was hier op Bonaire eind jaren 60, 70, begin 70. Eerste vraag, wat kunt u vertellen over uw leven, ja, voordat u op Bonaire bent gekomen? Wel, ik ben geboren in Zuid-Limburg in Nederland. En mijn vader werkte als architect op de Orenasso-mijnen al daar. En de Orenasso-mijn is dus een mijn waar de steenkool werd gedolven. Ik heb in Heerlen de middelbare school, de lagere school uiteraard, en de middelbare school gedaan. En ik ben daar ook naar de hogere technische school gegaan, die indertijd wel sterk was toegespitst op het werk in de mijnen. Maar dat heette toentertijd ook elektrotechniek, onder andere. Dus ik heb de elektrotechniekschool afgemaakt en ik heb daarna gesolliciteerd naar verschillende bedrijven, waaronder ook de Wereldomroep. En die Wereldomroep, dat interesseerde me wel, dat werken met bandjes en plaatjes, maken van muziek, dat interesseerde me. Dus ik heb daar gesolliciteerd en ik ben waarachtig aangenomen. Ik ben daar in 1961 begonnen als technicus. En na pakweg een jaar of 2 dan ben je zo ver in het vak gegroeid dat je in staat bent om een programma goed in elkaar te zetten en een uitzending goed tot een einde te brengen. En in 1967 kreeg ik de kans geboden om naar Bonaire te gaan, omdat al daar relay-uitzendingen gepleegd zouden gaan worden door Radio Nederland Wereldomroep. Ik kan daar even iets meer van vertellen. Toen de tijd was Dr. Anders Tiemstra de directeur van Radio Nederland. En die had in 1964, eerder zelfs nog, in 1963 naar alle waarschijnlijkheid, al besloten om relay-uitzendingen over de wereld te gaan plegen vanuit Bonaire en naar de rand ook vanuit Madagaskar. Maar omdat het natuurlijk niet mogelijk is om in 1, 2, 3 een relaystation uit de grond te stampen, is hij begonnen met het huren van zendtijd bij het radiostation Transworld Radio, wat toen hier al bestond en uitzendingen pleegde in het Engels, in het Amerikaans. Daar heeft hij vanaf 1964 zendtijd gehuurd tot het moment dat het relaystation van Radio Nederland Wereldomroep, dat van toen af aan opgebouwd ging worden, te huren, totdat het mogelijk was om vanaf ons eigen relaystation uitzendingen te gaan plegen.
En ik ben in de gelukkige omstandigheid geweest, dat heb ik in Hilversum al bekeken, om die overgangstijd van TWR naar ons eigen radiostation Radio Nederland Wereldom mee te maken. En dat vond ik een unieke kans om hier naartoe te komen. Zo ben ik dus eigenlijk in Bonaire terechtgekomen. Wie waren de eerste medewerkers hier naast jou op Bonaire in die tijd? De eerste medewerkers waren, daar moet ik even heel goed nadenken, Ruud van Hilten als eerste man en Ramon Dupré als tweede man en Kees ten Daas, juist. En die zijn toen begonnen met het pionierswerk, zou ik bijna zeggen, van het in elkaar zetten van de uitzendingen, zoals die vanuit het studiootje, wat hier in Kralendijk was ingericht, de Transworld Radio, via de zender van Transworld Radio uit te zenden. En dat ging dan als volgt in zijn werk. Ja, als je dat vergelijkt met nu, ging dat wel heel erg primitief. In Nederland werden de programma's samengesteld. Die werden op band opgenomen. Die programma's werden gemaakt voor een hele week. Die gingen in een koffer. Die koffer werd per vliegtuig van de KLM naar Bonaire gestuurd. Helaas met een tussenstation in Curaçao. Ik zal daar zo direct op terugkomen. En die kwamen dan, als het goed was, op vrijdagavond in Bonaire aan. En dan hadden we de medewerkers van Radio Nederland weer. Ja, ik praat ook even over we, want ik hoorde daar uiteraard ook een beetje bij. Maar dan hadden we dus programma's voor de hele week van vrijdag tot en met donderdag. En als dan de volgende vrijdag aankwam, dan moest er weer een nieuwe koffer met programma's komen. Maar de actualiteit, dus nieuws en commentaar op het nieuws en andere actualiteiten, die werden per dag uitgezonden. En dat ging dan via een uitzending van een zendstation in Kootwijk, waar de roepnaam was van This is a transmitter of the Netherlands PTT. En ik weet zelfs nog de stem die meneer De Boer. En dan werd de ontvanger ingericht die bij TWR in het studiootje stond om die uitzending, dus die nieuwsuitzending uit Nederland op te vangen. Dat ging via een tamelijk geavanceerde ontvanger die helaas niet in het studiootje van TWR stond, maar in het grote studiogebouw TWR aan de andere kant. Dat is het pakweg een kilometer of wat van het studiootje van Radio Nederland Wereldom vandaan. Maar de apparatuur die daar stond opgesteld was gemaakt om de programma's, de nieuwsuitzendingen al daar op te nemen. Zodat de nieuwsuitzending en de band die dus samen de uitzending vormden, al daar in het studiootje uit te zenden. En je was daarbij dus nogal afhankelijk van de weersomstandigheden wat de uitzendingen betreft van Radio Nederland Wereldom. En aan de hand daarvan werden dus ook steeds frequenties aangewezen om die weersomstandigheden zo goed mogelijk het hoofd te kunnen bieden. Maar soms dan waren de omstandigheden zo slecht dat je gewoon een ontvangst kreeg waar niemand iets mee aankon. Dus dan hadden we geen nieuws. En dan moest je die tussentijd maar zien te vullen met pakweg een stukje muziek of iets anders. En een opmerking van dat helaas niet mogelijk was om de nieuwsuitzending uit te zenden vanwege de slechte kwaliteit. En dan voor de volgende uitzending maar zien te proberen om een andere frequentie te proberen om alsnog een nieuwsuitzending voor de volgende uitzending te pakken te kunnen krijgen. Wat gebeurde, Ko, als de banden niet op tijd aankwamen op Bonaire? Gebeurde dat wel eens? Nou, dan hadden we een probleem. Ik kan me herinneren dat voordat de relay-uitzendingen daadwerkelijk vanuit Bonaire werden gestart, er vanuit de directie in Hilversum een opdracht was gekomen om een groot aantal reserveprogramma's te maken in de vorm van muziek
klassieke muziek en ook amusementsmuziek. En niet zomaar een paar banden, maar echt hele dozen vol. Die dan daarna naar Bonaire zijn gezonden om te dienen als reservemateriaal voor het geval er geen programma vanuit Hilversum aanwezig was. En we moesten op vrijdag altijd naar het vliegveld toe om te kijken of het vliegtuig uit Curaçao aankwam met eventueel, hoopten we, de koffer met banden erin. Over het algemeen ging dat wel goed, maar als ongelukkigerwijs het KLM-toestel, wat de dienst toen vanuit Schiphol naar Curaçao verzorgde, te laat was, dan werd in Curaçao alleen maar de passagiers uit het vliegtuig gelaten en de koffers van de passagiers uit het ruim gehaald. En dan ging dat vliegtuig als de bliksem door naar Lima en daar zat dan onze bandenkoffer in. En dan hadden we niks. Dan stonden we daar dus, ik mag wel zeggen, nagelbijtend aan het vliegveld in Bonaire met de opmerking, ja jongens, nou kunnen we niks. We hebben geen programma's, dus laten we in godsheernaam maar zien dat we onze uitzendingen vullen met reservemuziek die ooit uit Hilversum is gekomen. En dat was elke week opnieuw een vorm van stress, mag ik wel zeggen. Komt alsjeblieft de bandenkoffer, want anders dan hebben we weer niks. Het is over het algemeen wel goed gegaan, maar in het achterhoofd zat altijd het vraagteken, gaat het goed? En meestal ging het goed, maar soms niet. En dan hadden we een probleem. Dus in het begin, de studio was eigenlijk een woonhuis, Playa Pariba. Gedurende die pionierstijd was inderdaad de studio een woonhuis. Daar stond een... Jij hebt ook daar gewerkt? Ik heb daar gewerkt. Ja, ik heb daar gewerkt. En de studiotechnicus was een man van TWR. Wat wij als continuity medewerkers van de Wereldomroep alleen maar deden, was het opnemen van het nieuws en in de bandenkoffer zoeken naar het juiste programma wat uitgezonden moest worden. En dat overhandigde je dan aan de technicus van TWR en die zette dat dan in elkaar met een tuentje aan het begin en het blokje nieuws van de band die je zo net had opgenomen. En dan kwam dus de grote band met het programma en aan het einde van de uitzending nog een keer het nieuws in het kort en daarna de afsluiting van de uitzending. Zo zat ze een uitzending in elkaar. Maar dat was op een middengolf of korte golf? Dat was allemaal korte golf. Ik kan me wel herinneren dat de 800 megacycles, de 800 kilocycles moet ik zeggen, neem me niet kwalijk, de 800 kilocycles van TWR ook een tijd lang door de Wereldomroep is gebruikt om daar een muziekprogramma op uit te zenden. En het Happy Station van Tom Meijer. En dat is een tijd lang uitgezonden via die middengolf, totdat de korte golfzenders van de Wereldomroep zodanig waren uitgebreid dat dat niet meer nodig was. Dat was een leuke tijd dus, in de beginperiode. Dat was, leuk. Het was niet alleen leuk. Je moest veel improviseren. Er moest veel geïmproviseerd worden. En het was ook een pionierstijd waarin de creativiteit van de continuity medewerkers en in samenwerking met de operators die hier van Bonaire waren geworven, om een uitzending inderdaad tot een min of meer goed einde te brengen. Maar de bouw van die antennepark hier en de studio van Radio Nederland Wereldomroep heb je ook meegemaakt? Ja, dat is een verhaal apart. In dan moet ik even heel goed nadenken over het jaartal. In 1969 is de opening geweest van het zendstation. Dus het zal in 1968 zijn geweest, denk ik, dat de dieselcentrale, die ik me nog het beste daarbij kan herinneren, dat de dieselcentrale vanuit Nederland is verscheept hier met een schip van de Hapag naar Bonaire toe. En die diesels, dat waren machines met een enorm gewicht en
helaas was er toentertijd op Bonaire niet een kraan beschikbaar om die dingen te verschepen. Dus de toenmalige bedrijfsleider, meneer Westerveld, die had toen met de kapitein van het schip een afspraak gemaakt. Denk eraan, wij hebben absoluut geen mogelijkheid om die diesels weg te slepen als ze 1 keer op de kade staan. Wil je alsjeblieft geduldig zijn met het vervoer van die dingen. Zorg ervoor dat elke keer als die wagen waarop die diesels vervoerd moeten worden, dat je een diesel in de takels hebt hangen. Zet hem dan op die wagen. Wij rijden hem naar boven naar het zendstation. En als we terug zijn, haal dan pas alsjeblieft de tweede diesel eruit. Nou, dat heeft die kapitein inderdaad gedaan. De eerste diesel kwam uit het schip, die werd op de wagen gelegd. De wagen gaat naar het zendstation. Oh wee. Dat weggetje van Kralendijk naar het zendstation van Radio Nederland Wereldomroep. Dat is een hele smalle, kronkelige, heuvelachtige weg. Waarvan die moeilijk begaanbaar was voor een enorm zwaar apparaat als die diesel. En men had op dat ogenblik helemaal nog niet voorzien wat er zou kunnen gebeuren als die vierassige wagen door al die bochtjes naar het zendstation moest worden vervoerd. Ja, ik word er nu nog zenuwachtig van als ik eraan denk. Want op dat moment was er dus een cameraman uit Curaçao geworven door een reporter van de radio in Nederland. Dus van de omroep in Nederland moet ik zeggen. Dat was Joop van Zijl, die gevraagd had om een film te maken van het vervoer van die diesels naar het zendstation toe. En meneer Westerveld had mij aangewezen om die man de gelegenheid te geven die film te maken door hem in mijn autootje rond te rijden. Nou, dat heb ik gedaan. Ik had meteen de gelegenheid om van dat hele gebeuren wat die man uit Curaçao aan het filmen was, om daar foto's van te maken. Dus dat heb ik gedaan. Hij stond te filmen en dan had hij dus mijn autootje niet nodig. En in die tussentijd heb ik foto's gemaakt. Nou, als hij klaar was met filmen, gingen we allebei de auto in. Dan reden we een stuk verder om het vervoer van die diesel te kunnen volgen. Dan zette hij zijn camera weer neer, begon hij te filmen en ik foto's maken, enzovoort. Tot we aan het zendstation waren. Nou, we komen bij een bocht in dat smalle weggetje naar het zendstation. Ik kan nu het punt nog precies aanwijzen waar het gebeurd is. Waarbij de vierassige wagen, waar die diesel op stond, niet de bocht door wilde, maar gewoon rechtdoor de rotswand inreed. En de vrachtwagen die daarvoor stond, die werd gewoon opzij gedrukt. Nou, daar stond een heleboel. Die diesel die stond helemaal scheef. Meneer Westerveld die heeft er met open ogen en een schrik in het hart naar staan kijken, want hij zei, er hoeft maar weinig te gebeuren, of die diesel dondert zo de zee in. Maar ik heb op een of andere manier aangevoeld dat het helemaal niet zou gebeuren. Dus ik heb als een hoe zal ik zeggen, als een enthousiaste fotograaf voor en achter die wagen gestaan om foto's te maken, die heb ik nog. Om dat op de goedelijke film vast te leggen voor mezelf. En in die tussentijd waren ze tot de ontdekking gekomen dat het misschien toch wel handig was om het vervoer van die diesel met een zwaarder voertuig te laten plaatsvinden. Dus die vrachtauto werd eraf gehaald. Er ging een mannetje naar boven naar het zendstation waar een zware shovel stond die op rupsbanden reed. Die is naar beneden gehaald. Dat was een vrij groot ding. Die moest dus op dat smalle weggetje keren. Die heeft inderdaad op dat smalle weggetje gekeerd, maar op een punt waarvan we dachten, nou als dat stukje rots afbreekt, dan dondert hij met zijn machine ook zo de zee in. Maar goed, dat is gelukkig niet gebeurd. Hij heeft hem kunnen keren. De shovel is aan die vierassige wagen gekoppeld. Heel voorzichtig is er toen aan getrokken om te kijken of die vierassige wagen wel weg wilde. En dat is inderdaad gelukt. Dus de diesel is toch heel op het zendstation aangekomen. En toen had men geleerd hoe het eigenlijk moest.
Dus al die diesels hebben naderhand precies diezelfde weg gevolgd en die zijn dus allemaal heel huids op het tankstation aangekomen. Bijna ongeluk. Het was een bijna ongeluk, ja. En dat bijna ongeluk heb ik op foto's staan. Maar die bouw van die antennes, hebt u die ook meegemaakt? Ik heb inderdaad ook wat van de bouw van de antennes meegemaakt. Ja, helaas ben ik niet altijd in de gelegenheid geweest om de bouw van de antennemasten mee te maken. Ik kan alleen maar in mijn fantasie voorstellen hoe dat geweest moet zijn. Want die antennemasten zijn pakweg zo'n 80, 90 meter hoog. En hoe je zoiets opbouwt zonder een kraan, dat is op zich al een kunststuk. En ik denk dat de Bonaireaanse medewerkers die dat geflikt hebben, sorry dat ik het zo zeg, waren kunstenaars zijn geweest om dat goed voor elkaar te krijgen. Dus mijn complimenten voor die lui nog een keer. Maar de antennes zelf, die werden gemonteerd, uiteraard ook met behulp van Bonaireaanse medewerkers, maar met een ingenieur van, ik dacht BBC, maar dat weet ik niet zeker meer. Maar een van de antennes, die toen werd opgebouwd, daar ontbrak een deel uit. Ik weet niet of dat een onderdeel is geweest wat niet is meegezonden, of dat het een onderdeel was wat kapot was gegaan gedurende het vervoer. En dat onderdeel was een isolator, een staaf van pakweg een 80, 90 centimeter lengte, schat ik zo, dat de diverse delen van de antennedraden van elkaar gescheiden moest worden. Maar als dat onderdeel er niet is, dan kun je die antenne niet opbouwen. Nou, goede raad was duur, maar iemand kwam toen op het slimme idee, weet je wat, daar ligt een stuk hout, een plank. Die zou wel sterk genoeg zijn om dezelfde functie te hebben als die isolator die ertussen moet zitten. Zo gezegd, zo gedaan, die plank werd naar boven gehesen en op de juiste plaats in de antenne gezet en de antenne kon worden afgebouwd. Maar zo kun je natuurlijk niet uitzenden. Maar vanaf dat moment had die antenne de bijnaam de houten antenne. Waar hebben jullie eigenlijk gewoond in die tijd op Bonaire? Wij hebben gewoond aan de Abraham Boulevard. Het studiootje van Radio Nederland en Veldom, wat dus toentertijd het studiootje van TWR was, dat lag naast het huis waar Jaap van Laar heeft gewoond. Ik weet niet wie daar vroeger heeft gewoond. Maar ik kan dus wel herinneren de collega's met wie ik toen werkte. Jaap van Laar, daarnaast Hans Akkerman. Dan kwam er een weggetje en daarnaast woonden wij. En naast ons woonde Albert Vlaskamp, die toentertijd de verantwoording had voor de dieselcentrale. En een stukje verder aan de overkant van de weg, daar heeft meneer Westerveld gewoond. Maar dat huis kan ik eerlijk gezegd niet precies meer aanwijzen. Bonaire in die tijd, Ko, hoe was het? 40 jaar geleden, als je Bonaire nu ziet, 40 jaar geleden, hoe vond je Bonaire in die tijd? Komende vanuit Nederland. Ja, toen ik voor de eerste keer op Bonaire kwam, wist ik absoluut niets van de tropen af. Ik was nog nooit zo ver van huis geweest. En ik had ook totaal geen tropenervaring. En het was voor mij in het begin heel vreemd om in een land te komen waar de temperatuur altijd 30 graden was. Waar je dus totaal anders gekleed moest gaan. Waar je veel water moest drinken om je lichamelijke conditie op peil te houden. De mentaliteit van de mensen al hier verschilde sterk, mag ik wel zeggen, van de Nederlandse mentaliteit. Daar heb ik heel erg aan moeten wennen. Ja, wat kan ik daar nog meer van vertellen? Hoe was de relatie met de Bonaireaanse werknemers? De relatie met de Bonaireaanse werknemers was, daar moest ik ook heel sterk aan wennen, maar die was aanvankelijk toch wel goed. Ik heb mensen leren kennen als, in die tijd tenminste, als Freddy Sicilia, Arie Marcera, Errol Marta, Lilia Nicolaas.
En ik moet er even bij vertellen, dat was uniek dat wij in het aantal mensen dat voor de Wereldomroep toen werkte een vrouw hadden die achter de regeltafel zat. Want dat was in Hilversum in de studio nog nooit vertoond. Lelia Nicolaas was de allereerste vrouw, zowel in Bonaire als in Hilversum, die ooit achter een regeltafel heeft gezeten. En dat was uniek. En met die mensen kon ik allemaal goed overweg. Nós estamos começando a ver nosso programa Gerência com o Sr. Cole Stevens e tem ele duas partes. Nós estamos começando também com sua esposa Gisela Toussaint. Ela é hobby especializada em fotografia. Nós estamos apresentando o programa Gerência. Hoje no nosso programa nós começamos com Cole Stevens, é a primeira pessoa que está na Rádio Nederland Wereldomroep, sua estação de retransmissão na Bonaire. É onde com sua esposa, a senhora Gisela Toussaint, que está uma pessoa muito especializada em fotografia também, que não praticar tempo com a Bonaire. Com Gisela, jullie hadden ook hobby's in die tijd, of niet? Of alleen maar werken. Ja, het was inderdaad wel zo dat het werk erg veel tijd in beslag nam. Maar we hebben gelukkig toch ook wel gelegenheid gehad om in ieder geval één hobby te beoefenen. En dat is een hobby die ik van mijn vrouw heb geleerd. Gisela is al een verwoed fotografe geweest voordat ik haar zelfs maar leerde kennen. En ze werkte toen nog met een hele simpele camera. Al moet ik zeggen dat de camera niet het eerste apparaat is waarmee je werken moet, maar de mens achter de camera maakt eigenlijk de foto. Maar zij heeft mij gedurende die jaren toch wel zodanig aangestoken dat ik zelf ook aan het fotograferen ben geslagen op mijn manier. Daarom heb ik dus ook foto's gemaakt van het hele gebeuren van de Wereldomroep. Omdat ik dat voor mezelf ook leuk vond om die herinnering te hebben. En ik daardoor ook, nu ik wat ouder ben geworden, terug kan zien op een tijd die erg interessant voor me was. En waarbij ik me nog kan herinneren dat het toen er zo en zo heeft uitgezien aan de hand van de foto's die ik toen heb gemaakt. We zijn in de gelegenheid geweest om een wat betere camera aan te schaffen. Ook al omdat Gisela dat erg leuk vond. En met die camera hebben we echt hele mooie foto's gemaakt. Zeker Gisela. Gisela is een verwoede fotografe. En die heeft foto's gemaakt die ik nu nog bijzonder mooi vind. Ja, Gisela, je kwam als vrouw van Cole hier op Bonaire. Andere landschappen, andere gezichten. En dat heeft indruk volgens mij op jou gemaakt. Absoluut, absoluut. Je komt vanuit Nederland, je weet net wat Cole zegt. Je weet niet, je tropen ken je niet. Ja, warm. En dan ga je dat land in je opnemen. Ja? Eerst komt de derde en dan heb je even rust. En dan ga je denken van, nou, met die mensen, wat is dat interessant. Ik wil die mensen meer leren kennen. En dan heb ik aan mijn hulp gevraagd, hoe heten die plantjes? Ja? Maar wat doen jullie? Hoe heette die hulp van jou? Nou, die eerste hulp was Belinda. Nou, ik kan het iedere keer zeggen, maar komt dan direct wel weer. De laatste hulp, zal ik maar zeggen, de eerste hulp, de laatste Belinda. hulp. Ik weet... Belinda. Belinda? Belinda. Oké. Lange tijd geleden. Dan ben ik het even kwijt. Dat was de eerste hulp. Maar dat was een jong meisje, die kon nog niet zoveel mij vertellen, was een beetje verlegen. En
we hadden haar overgenomen van Kees ten Daas en ze was verlegen. Maar van wie we veel hebben geleerd, dat was de tweede, Viola. En later van, hoe heette ze, Rosarita Cecilia. Ja, ze was toch Rosarita Cecilia. Ze is helaas nu dood, dan zouden we er ook op Ze was toen gewoon geen vooraf. Ja, ze was altijd bezig met carnaval en zo later. Ja. Nou, goed, wij hebben alles wat voorbij kwam, als er ergens een feest was, Sinterklaas of anderszins een mooi moment om te fotograferen, de agaven die bloeiden. En heel langzamerhand, dan ga je denken, wat zeggen die mensen? Dus, wat heb ik gedaan? Jawel, ik ben papiamento gaan leren. Want ik wilde toch die mensen die ik hier gefotografeerd heb later, die wilde ik toch ook wel leren verstaan. Is dat gelukt? Nou, niet zo erg. Toen kon ik een aardig mondje. Nou ja, mondje. Maar ik heb een hele goede leraar gehad. En dat was meneer Morkos, de toenmalige gouverneur. De gezaghebber van Bonaire. Ja, oh ja, de gezaghebber, zo heette dat. Ja. Hij was niet zo'n erg strenge leraar hoor. Maar het was altijd erg gezellig, moet ik zeggen. Dus een beetje woorden, kennis. Kijk, komt daarbij en zo. Dat hebben we zelfs onze kinderen geleerd. Hebben jullie kinderen die hier zijn geboren? De jongste is hier geboren. Toen wij kwamen was Imke 2 en Arno 3 jaar. Dus Jullie hebben 3 kinderen. we hebben 3 kinderen, ja. Eentje is een Bonaireaan of Bonaireaans. Een echte Bonaireaan. Die was 2 jaar en ik heb ook een beetje Bonaireaans bloed in me. Dat zou je niet geloven, maar ik ben... Hoezo? Nou, toen die jongste geboren werd, moest ik een bloedtransfusie hebben. En ik heb dat de ene helft van mijn man en de andere helft van de Bonaireaan. Dus, nou, misschien is dat de oorzaak ervan dat ik zo, ja, enthousiast werd over dit land. Weet je, alles is nieuw. Hè? De zon, de zee, het water, de bomen en de planten, alles. Dat wil je weten. Nou, en dan ook nog de mensen. Nou, dat was natuurlijk het neusje van de zalm voor mij. Hè? Want ik wilde naar thuis ook stuurden we die dia's die we maakten. Want dan hadden zij thuis, mijn vader en moeder, natuurlijk ook een beetje het idee van, ja, waar zit ze nou? Hè, wat is dat voor eiland? Nou, en dat hebben we dan ook trouw gedaan met de verhalen erbij. Nou, een van die verhalen, dat was na 15 jaar een enorme, ja, bijna een moesson geweest hier. Nou, het was overal vol. Heel Playa was ondergestroomd. Achter ons de Knoek, aan die weg, aan de Abraham Boulevard, dat was nog, het is nu bebouwd allemaal. Maar dat was allemaal nog Knoek. En Konuku zeggen ze hier, ja. En helemaal vol met water. De flamingo's die er echt heen en weer wandelden, die hebben we ook gefotografeerd. Het heeft zelfs in de krant gestaan, van die enorme waterhoos. Ik heb die krant nog naar mijn ouders toegestuurd. Ik heb hem thuis nog. Ja. Dat soort dingen, dat maakte je mee. En een ander leuk voorval wat ik me herinner uit die tijd was ik bracht mijn hulp in de huishouding bracht ik naar Antriol terug. Dat was normaal. Hè? Dus 's morgens kwamen ze en dan 's middags bracht ik ze weg. Nou, ik kom daar Antriol naar beneden en dan heb je zo'n playa rechts. Als je de weg naar Lagoen ingaat, daar tegenover is zo'n playa. En daar reed een rode, mooie grote auto. Echt een hele dure slee was dat. Die reed, zag ik daar rondjes rijden. Op het moment dat ik bijna beneden was, en ik had er 2 kinderen achterin, want die moesten natuurlijk mee, probeert die auto op het asfalt te komen. Maar omdat dat achterwielaandrijving was, dacht hij, ik moet er vlug op. Wat deed hij? Daar kwam opeens, kreeg die auto grip. Dus die kwam als een speer op mij af. Maar zegt hij, nee, dat moet ik niet. En toen achter mij langs, hij ging dus zag. En dat was die toko, dat was toen nog een toko op die hoek. En achter mij schoof hij met zijn midden de auto zo over de duiker heen. En dan hing die zo half op de weg. Grote paniek daar.
En later heb ik gehoord dat die auto net, maar dan ook maar net 3 dagen op het eiland was. Dus die was al helemaal totaal los. Tenminste, dat hebben ze mij verteld hoor. Heb je foto's van gemaakt? Helaas had ik geen fototoestel bij me, want ik had iets van, oh jee, als dat maar goed gaat. Maar ik had het gevoel, ik moet rustig blijven rijden, dan gaat dat allemaal goed. Dus achter me heb ik het in de achteruitkijkspiegel. Ik ben nog even uitgestapt om het goed te bekijken. En het lijkt, wat ik hoorde was dat die vrouw die daar als bijrijder bij was, dat die onder de voetenbank, waar de voeten steken, die helemaal in elkaar gedoken was. Nou, ik denk dat er mensen zijn die zich dat wel nog wel zullen herinneren. Gisela, je bent op stap geweest. Ja. In de dorpen van Bonaire, in de natuur van Bonaire, om foto's te maken. Ja. En ik zie je hier met een stapel mooie foto's. Volgens mij achter elke foto zit er een verhaal, of niet? Ja. Wat kun je vertellen over die foto's? Nou, laten we deze dan maar eens beginnen, want daar ben ik vandaag achter gekomen wie dit is. Dit is mevrouw Sarah Gossa uit Antriol. En die is genomen op een Remailo-feest. Want door die enorme regen die er toen na 15 jaar weer terug is gekomen op Bonaire, kon men mais verbouwen, hebben ze me verteld. En ik heb ook maiskorven gefotografeerd hoor. En toen was er wat ze noemen een Remailo-feest. En vraag me niet hoe ik het weet, maar ik sprak toch dus met de mensen en die zeiden, er wordt een Remailo-feest en daar moet je naartoe. En heb ik foto's genomen. Nou, en dat is er eentje van. Ja, dat is Renata Zaragoza, een belangrijke zangeres van Simadan Lieder op Bonaire. Ja, Ja, oké. Want toen ik bij jou kwam om te vragen... Toen wist ik het niet. Nu, Nee. ja, als nu die naam noemt. Ik kwam hier naar Bonaire samen met mijn man om opnieuw foto's te maken. Dat was zijn doel, soorten van de nieuwe zenders. Toen denk ik ga eens kijken of er mensen zijn die interesse hebben in mijn foto's. Zo zijn jullie terecht bij mij En gekomen. zo ben ik via Erik Beeldsnijder, die mij de tip gaf om naar u toe te komen. En u zegt, en dan maakt u ziet u die foto's, echte, nou ja, simpele fotokopieën. En dan zegt u, oh, maar dat is, oh, en dat is, en dat is, oh ja, en dat is die. En ik weet nou inmiddels hier van... Dit is Machimimi. Machimimi is nu een mooie plaat bovenop dat tempeltje. Ja, dat is ja. Heb ik weer gefotografeerd natuurlijk. Hè? Want we zijn hier op het eiland niet alleen om de foto's te maken van de nieuwe zenders op Radio Nederland Wereld op Centerpark. Maar ook natuurlijk om dingen die we toen niet konden doen. Bijvoorbeeld naar Plantage Washington, wat nu een nieuw natuurpark is. Maar ook om te kijken bij jou. Zijn er mensen die er interesse in hebben? Die Machimimi, is dat spontaan gefotografeerd of heeft u haar gevraagd om... Nee. Het was, ik denk dat we hier al de camera hadden die we toen de Nikon had. Hè? Dat mag ik wel zeggen. Mag ik wel zeggen. En ik ben natuurlijk, heel snel modellen gaan zoeken, of momenten die ik kon vastleggen. En ik denk, van die visverkoop, dat moet ik zeker hebben, want dat vinden ze in Nederland ook leuk. Ja? En als je dan nu naar deze foto's kijkt, hier een zwart-wit foto, nou ja, hier die heb Ja, een zwart-wit foto. dat is in Dinstage gemaakt. Dat hebben we uitgezocht. Ja. Ja. Maar die foto's, hoe kwam je eigenlijk bij die mensen terecht? Nou, ik heb, omdat ik steeds verder me interesseerde voor die mensen hier in Bonaire, hoe ze leefden en hoe ze woonden, heb ik dat tegen pastoor Bouwman gezegd, de toenmalige pastoor van Antriol. En heb ik gezegd, kunt u met mij naar mensen gaan, want ik zelf kan ze niet vinden. Ja? Kunt u met mij naar mensen gaan, waar dan ook, waarvan u weet dat ze oud zijn. Ik was zo geïnteresseerd in die mensen, ook de jongere mensen heb ik ook gefotografeerd, maar die zitten niet in deze serie op dit moment. En hij zegt, ja hoor. Dus een paar weken later gaat hij met mij naar die huisjes van al die mensen toe. In de buurt van die kerk toch? Want als ik die foto's... Ja. Ik neem het
aan, want... Staat hij ook op de foto? Ja, Of? bij deze hier. Even en dat kijken. is met Noni Noni similair. Die hebt u ook in de krant gezet. En u wist dat het pastoor Bouwman heette, want dat wist ik niet. Nee, ik heb misgediend bij Bouwman, daarom. Ja, en dat vond ik zo leuk. En deze blijkt de tante te zijn van, die hebt u ook afgedrukt, de tante te zijn van de vader van de vrouw van Freddy Mercier, Freddy Cecilia. Dus dat was ook leuk. Oh ja, Ze komen eigenlijk allemaal uit dezelfde buurt, daarom kun je verband leggen. ja. Maar ik heb ook foto's van Rincon. En deze hier bijvoorbeeld, die vind ik ook erg mooi. Die schijnt Ja. bij Salinja te zijn. Wat ik me kan herinneren. Bij die Salinja waar nu onderaan de Noord-Salinja. Maar Noord-Salinja, oké. ik heb het vandaag nog even gecheckt. Ze zegt, volgens mij klopt dat. Maar ja, het is natuurlijk een riante bouwval, zoals ik dat noem. Ja. Interessant, hè? Het is waarschijnlijk een knoekhuis voor ja, ik weet het niet. Ik vond het prachtig. Ook die andere hutjes in Rincon heb ik ook foto's gemaakt. We moesten daar naar dokter Welvaart. Die had daar een praktijk. En dat was nou ja, eigenlijk tegelijkertijd, dat was daar carnaval. En die hadden op de auto, dat had ik ook nog nooit gezien, zo'n hutje. En nou hebt u gezegd, Casticatubu, dat... Castibara noemen ze dat. Die takken, dat noemen ze bara hier. Dus Castibara. Waar zijn die dan van gemaakt? Want het is hout, hè? Ja, dat is hout. Normaal worden ze ook met modder en zo. Oh, ja. En dat heb ik me laten vertellen, of zei u dat? Ja. Dat van mais. Ja. Nou, ik vond het was ook allemaal zo nieuw en zo... Het interesseerde me. Maar toen we dus nu terugkwamen, dacht ik... Nou, wat ik net al zei, er moeten toch mensen zijn die dat leuk vinden... om hun grootouders of hun kinderen terug te zien. Want ik heb van Rosarita's huisje... heb ik natuurlijk toen die Jaja daar nog woonde... en haar kinderen nog klein waren... dat was mijn laatste hulp in de huishouding... heb ik ook nog foto's gemaakt. Ja. Heb je die toevallig hier? Ja, of? even kijken. Het was een zwart-wit foto. Moet ik even uitkijken of ik die... Want dit is ook zo mooi. Maar goed, dit is van een ander... Een moment. Hier is ze. Dit is Jaja, de tante van Rosarita Cecilia. En op het terrein waar hun huisje stond, het huisje heb ik ook nog wel gefotografeerd. Want dat is genomen ter gelegenheid van de communie van een van haar kinderen. En toen, Jaja was zo'n echte, ja... Bonaireaanse, dat was een heel... Het interesseerde me. Toen heb ik gevraagd, want ze zegt, ja, wij droegen dat altijd zo. Ik zeg, nou, dan wil ik toch wel een foto hebben zoals u dat vroeger droeg met die dingen op het hoofd. En dan zijn we gisteren zijn we in Plantage Washington geweest. En daar waren ook van die oude foto's waar die ongeveer dezelfde dracht van hoofd met iets daaronder waar zo'n bos met hout of sprokkelhout opkwam. En eens even kijken. Ik heb hier ook nog een mooie zwart-wit foto van dat Tang Molina. Hè? Die kwam bij ons. We hadden... Tuinen kun je natuurlijk niet onderhouden, dat weten wij niet. En het gras was hoog en de kinderen struikelden erin. En er waren allerlei... hoe noem je dat? Allerlei onkruid en kododo's. Mijn man Cody had het net over al die planten. En nee, hij vertelde over hoe het leven hier was. Maar de kododo was een van de dingen die uit de knoek kwamen. Hè? En die kwam ons dan helpen om de tuin achter dus een beetje op orde te brengen. En dat deed hij met zo'n Sharpie. Dat ging heel rustig. En dat vond ik... Ja, als Nederlander denk je, waarom kan dat niet wat vlugger? Nee, hebben wij later begrepen, want op den duur hoor je dat is, anders dan, je wordt te warm. Het is veel te warm om hoe noem ik dat zeggen, om hard te werken. Je komt aan het eind van de dag, ben je net zo ver als dat wij snel doen. Dat was ook een van de dingen die wij
hier op Bonaire hebben geleerd. Het komt allemaal goed en je moet heel veel improviseren. En dat is eigenlijk het leuke van het leven. Hè? En wat je nu ziet in de winkels, dat is natuurlijk een veelvoud van de artikelen die wij vroeger in de ene supermarkt van Kralendijk hadden. En we hadden natuurlijk ook nog Raquel van der Ree, heb ik begrepen dat die van der Ree, want je leert alleen maar Raquel. En dan we gaan naar Raquel boodschappen doen. Ja? En die haalde altijd haar, die kocht bij in Curaçao in en dan kwam het met Niagara en de Debbie hier. En soms, net als met die koffers, ja, soms was er niks, ja, dan moest je wat. Ja? Dus we hebben aan alle kanten, moet ik zeggen, eigenlijk genoten van het leven hier. Want het geeft je zoveel ruimte om veel ruimte om het leven te leven en te improviseren en zeggen van nou, dan doen we het maar zo om. Ja? En dat vond ik het mooie van het leven hier. Dat wat we meegenomen hebben. Ik zie nog meer mooie foto's. Ik zie een kleurenfoto hier. Ja, welke? Oh ja. Daarvan wist ik ook de naam niet. En dat heb ik gehoord, dat Domingo en hoe heet die? Domingo Bernabella. Bernabella. Ja. Ook een bijnaam, maar die ging niet zo'n mooie bijnaam. Dus. Die hebben we ook gehoord, maar die zeggen we niet. Dat zeggen we niet. Nee. Want die heb ik ooit wel gehoord, maar... Die is met de politie te maken en zo, maar dat zeggen we niet. Ja, en het is toch echt, ik vind dit een... Dat was toch ook Simadan Milo. Dat Ray Milo feest. Want dat is diezelfde waar ik die andere, Saragossa. Zaragoza, die Renetta Zaragoza. Ja. Maar daarvan vertelde u dat hij zo mooi kon zingen. Ja. En op dat feest heeft ze ook gezongen. En deze meneer Domingo zit dan zo van, oh, wat heeft ze toch weer mooi gesproken. Want ze maakte dan ter plekke haar refrein of zo. Hè. En had je daarna kwam dat Re Milo, want dan weet je dat... Ja, je hebt het goed onthouden. Ja, want dat moet ik ook nog vertellen. En dat is ook zo leuk, want dat heb ik ook vandaag gehoord. Je had hier een tandarts op het eiland. En, ik heb die naam opgeschreven. Nee. Felipe Chirino zijn, of niet? Ja, precies, die. En je zal het geloven of niet? Ja, iedereen die heeft Chirino gekend. Hij was tonrond. En, van hem heb ik leren dansen. Dansen wat je hier op Bonaire leert. En ik heb dus hier ook het echte mee kunnen dansen met Errol Marter, die kon ook zo goed dansen, weet je wel, en zo. En dat was ook zo fijn. Je kon dat leven ook leven, hè? En de plezier en dat hebben we dus allemaal meegenomen naar Nederland. Ja? En nu brengen we het weer terug, daar waar het hoort. Ja. Ik heb een foto gezien van Nena. Nena Abrahams of Nena, die had een heleboel bijnamen. Ja, Die foto wil ik niet onthouden. Die mensen uit Rincon, en die Oslo, wat was het, die eerste boot? En de Bergensfjord. Oh, de Bergensfjord, ja. Dat heb ik ook genoemd, op punt vierkant, heel oud. Even kijken, waar hebben we Nena? Dat zit dan heb je ook foto's van, in die collectie of niet? Ja, er zit inderdaad één foto in deze collectie die ik gemaakt heb. Dat is de foto die Gisela zojuist genoemd heeft als de riante bouwval. Oh ja. Die heb ik gemaakt omdat ik dat bouwwerkje zoiets unieks vond. De verschillende kleuren van de verschillende soorten hout die erin gebruikt werden. De manier waarop de wanden opgebouwd waren. Het ijzeren dakje wat aan alle kanten scheef staat. Dat vond ik zo'n uniek stukje bouwwerk voor dit eiland. Dat ik vond, dit moet ik vereeuwigen. Want nergens ter wereld vind je een zo apart onderkomen. Misschien dat het gebruikt werd voor vee. Of misschien dat het gebruikt werd als opslagplaats voor bepaalde dingen. Dat weet ik niet. Maar het gebouwtje aan zich trok me zo aan dat ik vond dat ik daar een foto van moest maken.
Ja. Van Nena gezien. Maar Nena, hoe heb je het eigenlijk van Nena een foto hebben kunnen maken, Gisela? Want volgens mij, Nena, die hield niet zoveel om gefotografeerd te worden. Ja, ik weet dat ik veel geprobeerd heb. Iedere keer als ik er in Playa zag, dat ik dacht van knip. Hè? Nee hoor, dat wilde niks van weten. Geen foto's, absoluut niet. Dan draaide ze zich om met het hoofd en ze liep weg. Maar ik zag haar eens een keer, en hier heb je dan Klein Bonaire. Dus aan de haven moet dat ergens geweest zijn. Er was ze aan het ruzie maken, tenminste wat ik kon verstaan. Ruzie maken met die jongens, die waren haar een beetje aan het plagen. Ja? Dat is wat ik begrepen heb. En dan antwoordt ze iets en ik had al scherp gesteld, want op mijn camera moest je nog scherp, dat ging niet automatisch, toen nog niet. En had ik scherp gesteld, ik ben achter deze jongen gaan staan en zo met de rug er naartoe, zo van ik ga jou helemaal niet fotograferen. En op een gegeven moment heb ik me omgedraaid, knip en daar is ze, vereeuwigd wat ze niet wilde en ze heeft het niet geweten. Ze heeft het echt niet geweten. En later hoorde ik van een van de hulp die ik toen had, hoorde ik dat ze Nena heette. Met die mooie andere achternamen die u in de krant hebt gestaan. Ja? Hebt u nooit, ik zie helemaal geen foto's van dieren van Bonaire in die collectie. Hebben jullie toch ezels, geiten, natuurfoto's? Natuurfoto's natuurlijk, maar ja, die neem je niet mee. Ik bedoel, we willen de mensen een cadeau doen, maar we hebben wel ezels. We hebben ook flamingo's, die heeft Ko gemaakt. En één ezel, toen kwamen we terug uit Rincon, dan ga je die weg naar beneden, naar de, naar die oostkant. En naar die vlakte zo. Ja, nee, die vlakte. Waar die kruis op die rots staan. Ja, precies. En daar, man op ezel, ja hoor, knip en... Krijgen we die foto's als jullie terug zijn? Voor ons archief hier? We gaan, Ko gaat ze nog verder reviseren. Voor zover, want de zwart-wit foto's moeten nog gedaan worden. De kleurfoto's zijn allemaal klaar. En die zwart-wit foto's, die zal hij nog op de computer, want dat is zijn werk. Dat is niks voor mij. Daar ben ik veel te ongeduldig voor. Ko die kan dat prima. Nu kan je digitaal fotograferen, dat doe je niet. Nee, ik niet. Ik hou liever op film. En Ko die doet de digitale, maar ja, dat had je toen nog niet. Hè. Maar hij kan heel goed met Photoshop en weet ik wat allemaal overweg. Dus dat laat ik echt graag aan hem over. Ik zie dat jullie mooie herinneringen hebben aan Bonaire. Maar toch heeft het 40 jaar geduurd voordat jullie terug zijn gekomen. Maar Bonaire, heeft dat een speciale plaats in jullie hart? Nu, nou, als ik het voor mijzelf mag zeggen. Ja, daarna gaan we nog. Ja, nu besef ik eigenlijk pas, nu ik weer terug ben, wat een speciale plaats. En nee, een specialiteit het is hier geweest voor ons, voor mij. Je neemt een stuk, wat wou ik net zeggen, je neemt een stuk levenservaring mee daar naartoe, terug naar Nederland. Ja? En ik kwam net op een gedachte, maar misschien kun je even... Het is voor mij, wat wou je... Ik dacht dat je wat wou zeggen. De levenservaring, ik had net een gedachte en die wilde ik uitspreken, maar... Het heeft 40 jaar geduurd, Ko. Waarom zijn jullie niet teruggekomen met vakantie in die 40 jaar? Ja, ik kan me goed voorstellen dat je die vraag stelt. Mijn verlangen, als ik het zo noemen mag, om terug te komen naar Bonaire, is eigenlijk gekomen door dat we ontdekt hebben dat de foto's die we hier 40 jaar geleden gemaakt hebben en al die tijd in de doos, in de kast bij ons thuis hebben gestaan, begonnen te verkommeren en slechter werden. En ons allebei bekroop toen, ik zou bijna zeggen de angst, dat als we daar niks aan doen, dan gaan ze voor eeuwig verloren. En dat zou jammer zijn. Daar kan ik het helemaal mee eens zijn. Daar sluit ik me totaal bij aan. Dus.
Es aquí, televidente, todo tú de nuestro programa Herencia. De otro semana. Compañero, nos pasa con los cosas, ay, buenas noches, te vaya. Ay, buenas noches, compañero, ay, buenas noches, vosotros pasamos. Ay, buenas noches, vosotros mismos.